Welkom bij de verlenging van Tafelvoetbal. Het uitstekend bekeken YouTube-gedeelte van dit programma, Reginald. Alle 30 kijkers zijn er weer, jongens. Nou, ik wil zeggen ongeveer evenveel mensen als op Anfield Road kunnen ongeveer, denk ik. Zoiets. Daar zagen ze Mark Vlekken dit weekend schitteren met Brentford tegen Liverpool. Nu weten we dat Verbrugge geblesseerd is. Is het een moment voor Vlekken in Oranje? Ja, Bijlo ook niet, denk ik. Nee. Die moet nog even naar Southampton. Die moet nog in de basis komen eerst. Hè? Ja. Ja, we gaan maar toch niet eerst keer die discussie over die keepers doen? Nou ja, het is wel een moment. Nu, Hoezo? Verbrugge ligt Vlek is toch tweede keeper? De eerste keeper is weg, keep Vlek. Ja, Ja, zo simpel. Zo simpel is het. ja, dat denk ik ook. Toevallig vanmiddag die samenvatting gekeken van Liverpool. Maar hij had er wel aardig wat uit. Ja, ja, Zo, ja. een mooie reddingen. Had ook wat geluk. Een balletje op de paal, geloof ik. Of via zijn hoofd. Of, ja. Kijk, als hij nou die terugspeelbal van Everton ook zo verwerkt had. Zo. Als die Pickford van Everton, keeper van het nationale elftal. Ik weet of die vast had aan de buitenspelval, die Pickford. Een vastlopertje. Kijken jullie veel buitenlands voetbal eigenlijk, Simon? Jawel, ja, ik volg het wel. Ja? Spanje, Barcelona, Real, Premier League, Bundesliga, van alles. toch ook. Bundesliga kijk ik niet Nee? heel veel. Maar ik volg het wel. Ja. En niet dat ik daar echt geen wedstrijden Ja. van ga kijken. Wel Premier League kijk je wel. En in huis is Secours, tot daar gekeken? Jawel, vooral Engels voetbal, Turks voetbal hier en daar probeer ik het mee te pikken. Maar dat is, Wat is niet, jouw dat is club? niet prettig. Is dat echt Fenerbahce? Ja, vanaf jongs af aan. Maar voetbal, Turks voetbal is niet prettig voor het oog hoor. Dat is gewoon echt voor de club kijk je dat. Heb je maar- daar- Niet goed voor je hart. Nee, dat is niet Weet goed voor het je, oog. de passie. Precies. Dat is is goed zo voor. mooi. Dat mis ik af en toe hier wel. Ja, de dat passie. is Mourinho wel op zijn plek nu, hè? Ja, zeker. Die zit echt op zijn plek, hè? Ja. Heb je daar in het eerste gespeeld bij Fenner? Of was het, Nooit echt wedstrijden gespeeld, wel altijd de voorbereiding meegedaan. En dan verhuurd geweest naar België. Nu had ik nog 2 jaar op mijn contract, maar ik wilde echt per se terug naar Nederland. Oké. Dus, Ja. Ja. Mooi. Ja, en als je liefhebber bent van Turks voetbal, dan ken je Özyakup, onze voormalige Fortunees. Ozzy Özyakup natuurlijk ook. Die heeft bekendgemaakt dat hij met zijn carrière stopt. Heeft hij vandaag bekendgemaakt. Dat is wel een grootheid in Turkije, toch? Met zijn interland. Ja, ik ken hem niet persoonlijk. Komt toevallig ook in de buurt van waar ik ben opgegroeid in Nederland. Dus nee, wel veel van gehoord natuurlijk. Hele goede voetballer van zover ik hem heb gezien. Ploeggenoot van Simon Limburg zelf al, hè? Heel veel afgelopen seizoen ook. Maar stopt hij met Ja. zijn hele carrière? Of Ja. met... Ja, daar sta ik ook wel van te kijken. Hoe oud is hij? Dit is hij 3,34 denk ik. Misschien nog iets jonger zelfs. Oh, ik dacht dat hij jonger was. Had een goed einde van het seizoen bij Fortuna. Ja, zeker. Ja, dat is jammer. Ja. Ik vond het altijd wel een pareltje. 31 hoor net is hij. Ja. Is die nu in? 31. Dat is heel vroeg. Hè. Maar is het vanwege blessures of heeft hij genoeg op de bank? Dat Nou, kan ook. Ik verwijs iedereen door naar het uitgebreide statement op zijn Instagram. Er stond een heel verhaal met het hoe en waarom. Op welke leeftijd zijn jullie gestopt eigenlijk? Ja, ik moest op 32-jarige leeftijd stoppen met een knieblessure. Ja. Er is niks mooiers als profvoetballer zijn. En eigenlijk vanaf dat ik 25 was, ga je dat echt beseffen. Hè. Daarvoor leef je gewoon als God in Frankrijk. Maar vanaf 25 denk je, ik hoop wel dat ik nog een paar jaar kan blijven voetballen. En dat rekt zich dan. Alleen ja, bij 32 was het op. Ja, Özyakup vertelt dat het vuurtje bij hem was gestopt met branden. Het vuurtje om er volledig voor te gaan. Hoe eindigde jouw carrière eigenlijk? Ik heb een paar fouten gemaakt met mijn carrière. Parma. Nou ja, Curver zei altijd, ik had je wel eens als voetprof willen zien. Ik zei, ja, nou goed, dat kan ik niet. Ik kan niet biljarten, ik kan niet kaarten. We hadden nog geen social media en dat soort dingen. En na mijn verhaal voor Atheneum ben ik gaan werken. En ik had dat gewoon nodig. Dus ik trainde 4 keer in de week. En nou ja, van de 11 jaar voor de jongens, van die 11 jaar, 9 jaar in de Eredivisie zonder problemen kunnen spelen. Maar ook omdat Stef Vergoos van mij die kans gaf om ook te gaan werken. Ik ging 's avonds naar school. Ik heb een hele andere carrière gehad. Maar ik heb het voetbal ook altijd heel intensief beleefd. Dat trainen en dat rennen, dat vond ik allemaal niks. Maar zo snel als het balletje ging rollen, samen winnen, samen verliezen, de agressie. Weet je, we hebben een hele goede jaar gehad, hele slechte jaar gehad, gedegradeerd, nog een keer gedegradeerd. Fantastische tijd. Met 29 had ik mijn laatste jaar... Nog een keer gedegradeerd, fantastisch. Nee, maar daar leer je ook verschrikkelijk veel van. En 1 keer was ik jong en 1 keer was mijn laatste jaar. Ik raakte geblesseerd. Ik stond in 4 wedstrijden 7 punten. Dan had je nog 2 punten voor een overwinning. En ik laat me opereren aan een morton. Dus een soort kiezelsteen in het spreidvoet. En ja, daar zit een hechting in. Die hebben ze er niet uitgehaald. En ik krijg de aansluiting niet. Dus ik heb dat jaar nog 8 of 9 wedstrijden gespeeld. En toen zijn we gedegradeerd dat jaar. Ik was 30 toen ik stopte. Ja. Toen nog, Eigenlijk ja? al 29. Ja.
Ja. Ik begon met 19 en ik ben met zeg maar 30 Maar- gestopt. Ik hoor jou ook zeggen, dat is het enige wat mij ging tegenstaan, is die voorbereiding. Hè? Wij hadden 6 weken Ja. voorbereiding. En hoe ouder, als je jong bent, ben je blij als je in de voorbereiding een kans Mhm. krijgt, als je mee mag doen. Nou, als je op een gegeven moment, als je ervaren prof bent, dan heb je zo'n hekel aan die voorbereiding. Ja, de wedstrijden. Weet je, we stonden een keer tweede in de winterstop in de Eredivisie. Ja, weet je, dan, dat is fantastisch om dat mee te mogen maken. En ook zelfs, we zijn een keer gepromoveerd in, weet ik veel, 88, via de na-competitie. Ja, dan sta je op het stadhuis, weet je. Dat is nog net niet Istanbul, maar stonden er ook zeker 500 mensen. Ja, maar weet je, wat jullie meemaken en wat wij hebben mogen meemaken, dat is 0,04% van alle kinderen die sinds 1957 zijn geboren, jongens. Dat is heel uniek, dat je 10 jaar betaald voetbal speelt. Dat is maar echt voor heel weinig mensen weggelegd. Ja, Kijk, als je 21 bent en 23, dan heb je nog even, maar ook gewoon van genieten. ja, en toch kan dat, hè? Ja. Voetbalmoe worden. Heb jij wel eens die gedachte gehad van, wow, Nee, ik moet zeggen dat ik er wel heel erg van geniet. Elke dag. Kijk toch niemand naar. Lammers heeft net... Nee, ik zeg ja, ik vind het vooral lekker, inderdaad. Maar wat ze net ook zeiden van de voorbereiding, daar ben ik ook niet zo fan van, moet ik heel eerlijk zeggen. Met oefenwedstrijden. En Ja. ik kan me veel meer opladen als ik een wedstrijd heb met publiek erbij. Mooie uitwedstrijd. Kan me veel meer opladen dan oefenwedstrijden. Er moet wat op het spel staan. Ja, dat is gewoon helemaal zo. En in de voorbereiding is het allemaal nog wennen en nieuw. En weer een half nieuw team. En niemand kent elkaar nog goed. Dus ik moet zeggen dat ik ook wel blij ben. Je moet wel eerst leren als jonge voetballer om met spanning, met aandacht, maar ook met spanning, om daarmee om te gaan. En op het moment dat je met die spanning kan omgaan, is het alleen maar leuk om voor veel mensen te voetballen. Kijk, En dat het echt veel meer ergens om aandacht. Hè? gaat. Ja. We kwamen 4 keer per jaar op tv, Ajax, PSV, Feyenoord en misschien een derby en een korte samenvatting. Ja. Alles wordt nu gevolgd. Ja. Iedereen kent je. Social media. Ik bedoel, ik kan op mijn gemak rustig door een andere stad lopen. Dat is bij jullie totaal anders. Dat kun je niet meer vergelijken. hoe is het bij jou gegaan? Want jij kwam bij Roda ook midden in de voorbereiding binnen. Wel even aanpoten. Onze voorbereiding was niet gemakkelijk. Het was best zwaar. En eigenlijk het eerste wat ik deed was met ze mee op trainingskamp. Dus dan ga je ook gelijk het intensiefste van de voorbereiding In instappen. Delden, of waar zaten jullie? Ja, in Delden waren Ja. volgens mij wel. Ja. Mooie locatie. Ja, was fantastisch. Maar het is wel even aanpoten. Maar zodra je die doorstaat, dan weet je dat het oké is. Ja, word je een beetje hechter als een team Ja, natuurlijk. Hè? precies. Er zijn ook teams die gaan naar de Formule 1 met z'n allen. Ja, PSV zagen we een hoop jongens. Ja, jij was er ook, toch? Ja, inderdaad. Ja. Ja. En Joey Veerman ook. Die kan iets beter voetballen. En iets beter Formule 1 kijken, waarschijnlijk ook. Maar kunnen we met L1-team volgend jaar niet gaan? Daar een live Ja, uitzending. ja. Ja, zijn die Formule 1-liefhebbers eigenlijk? Mag ik dan ook mee? Of? Ja, het wordt een drukke aanvraag, denk ik. Ja, Formule 1-fan, toch een beetje. Ik heb het een tijdje heel veel gekeken. Nu iets minder de laatste tijd. Maar ik vind het wel. Ik zou wel heel graag een keer naar zo'n race willen. Ja. Ja. Lijkt me wel tof. Nou, het stond gisteren bij VVV Roda, stond voor de wedstrijd, stonden dus in de businessruimte stond het op. En ik was heel intensief aan het kijken. Maar het viel mij op dat ik bijna de enige was in de businessruimte die daar echt in geïnteresseerd was. Ja. Meestal hadden ze kijken dan naar. Ik denk, dat is topsport. Ik moet zeggen, in de mediaruimte op Zandvoort waren er ook weinig mensen die naar VVV Roda kijken. Eerlijk gezegd. Dat dan weer wel. Ja, dat viel mij dan weer op. Ja. Maar goed, Dat dat geheel, is echt jammer dit. dat geheel terzijde. Hoe is het bij jou? Heb jij iets met autosport of met andere sport misschien? Met dit totaal niet. Nee. Ik moet zeggen, Jay Cruijff, dat is mijn beste vriend vanaf mijn derde, vierde. En ik ben vaak bij hem thuis en dan staat het wel op. En dan vraag ik me af, waar zit je naar te kijken? Ik snap er ook niet veel van, dus nee, dit is niet voor mij weggelegd. Dat is wel super toevallig dan, dat je elkaar nu weer tegenkomt. Ja, heel toevallig. We hebben daar als kleine jongens wel eens over gesproken van misschien nog een keer samen. En dan dat toevallig nu allemaal zo snel bij elkaar valt, is mooi. Ja, transfers kunnen veel veranderen. We hadden het net in de uitzending erover dat jouw contract afloopt aan het einde van het seizoen. Is er ook nog een kans dat jij misschien de komende week nog gaat verkassen? Nou, ik moet eerlijk zeggen, momenteel is er niks concreets. Er zijn wel interesses geweest, dat klopt inderdaad, in de transferperiode. Maar nu, voor ik weet, zo goed als ik weet, is er niks concreets. Dus, En nu ga je ons vertellen wie die belangstelling had, denk ik. Niet? Nee, maar er waren gewoon wel wat clubs geïnteresseerd. En ja, dat is altijd leuk om te horen, maar het heeft allemaal niet echt doorgepakt. Ja. Misschien ook omdat in Nederland clubs moeilijk transfersommen kunnen betalen. Ik weet niet waar dat ligt, of ze hebben twijfels, dat kan allemaal. Zijn er wel clubs waarvan je zelf zou zeggen van nou, als het rond zou komen, zou ik dat mooi vinden? Ja, een paar wel, ja. Waren ook wel een paar dingetjes waarvan ik
Ik zei nee, dat hoeft van mij nog niet. Omdat ik denk dat dat niet het beste voor mijn eigen carrière is. En Ja. als ik mezelf een beetje ken, ben ik toch wel veel weet je wel, met vrienden, mijn vriendin, familie. Dus dat vind ik ook wel belangrijk, dat mijn vriendin gewoon mee kan. Ja. Dat ik niet ergens alleen kom te zitten. We gaan jou niet in de zandbak zien, begrijp ik, binnenkort. Nou, als daar zo'n mooi contractje tevoorschijn komt, dat is anders. Dat is natuurlijk anders, maar nee, nu. Dat heeft Lindors ook even gedaan. Hè? Daar is hij niet slechter van geworden uiteindelijk. Al Ja. dacht ik toen, dat kan het einde van zijn carrière betekenen als je daar niks maakt. Want hij heeft daar eigenlijk 2 jaar gemaakt. Eén jaar. Eén jaar, Ik ja. denk inderdaad, als die langer dan 1 jaar daar was, en Ja. hij is nog steeds mijn beste vriend. En we gaan altijd dingen doen samen nog. Ik spreek hem eigenlijk bijna elke dag. Ja. Maar hij is inderdaad, als die langer dan 1 jaar daar was gebleven, dan had hij denk ik maar dan moeilijk teruggekomen. Dan vraag ik me eens of hij hier aan tafel komt. Want Ja, dat zeker. is Nodig eigenlijk hem een uit. onopvallende speler. Maar dat is de olie Ahead Eagles. tussen de... Ja. Hoe noem je dat? Jij bent Radertjes. de olie tussen de radertjes bij de Go Ahead Eagles al. Dus al de vorig seizoen smeerolie al. in de machine. Ja, zoiets. Zoiets. Ja, precies. Ben je gewoon aan de Vetkampstraat dan in Deventer? Ja. Ja? Ik ben vorig jaar tegen Vitesse geweest, wonnen ze met 5-1. Oh, dan moet je vaker gaan, denk ik, voor even. Ja. Helaas stond hij toch gisteren volgens mij Was dat niet in de, toevallig een niet in van de baas. die Maar clubs. Zou dat mooi zijn, Go Ahead Eagles? Ja. ja? Ik denk, Nee, die maar hebben nou we in die transferperiode, dat kan dadelijk, op het moment dat iemand vertrekt, kun je een uur, gebeld worden en een uur later al tekenen. Hè? Dat is, Het waterval is het, hè. dat is echt niet normaal. is dat zo? Ja? Ja, dat is echt... Heb jij het wel eens meegemaakt dat het heel snel kan gaan, zo'n transfer? Van het ene op het andere moment? Ja, van Watford naar Fenerbahce is voor mij heel snel gegaan. Dus ik denk op 12 uur tijd is dat helemaal rondgekomen. En zat ik in het vliegtuig onderweg naar Istanbul. Ja, dus Intensief, maar leuk. het zijn bijzondere dingen natuurlijk. Ja. Hè? Feyenoord-Ajax dit weekend. Als het doorgaat, politiebonden gaan staken, waarschijnlijk. Ja, dan gaat het niet door. Hè. Nee? Kunnen we al heel lang voorbeschouwen, heeft geen zin. Nee. Ja, dan gaan we het niet doen. Ik wou zeggen, gaan jullie kijken? Ja, jullie, Nee, dan jullie gaan we moeten niet voetballen kijken als natuurlijk. het Hè? doorgaat. Dus, ja, Voor mij wordt het lastig. ja, het andere dingen te doen natuurlijk. Hij moet voetballen. Ja. Zijn we nog iets vergeten, jongens? Kijk vooral even naar de huisanalisten. Spelers van de week. Ja, wil je die nog even noemen? Een speler van de week inderdaad. Ja. Zeg het maar. Ja, ik vond bij VVV de eerste helft Weemeyer toch wel ontzettend opvallend aanwezig. Is een jongen die sterk is aan de bal, durft acties te maken. Die lukte ook nog heel veel de eerste helft. Heeft snelheid. Die kan uitgroeien, want hij is ook pas 21, zag ik. Ja. Kan uitgroeien tot echt wel een hele goede speler in de KKD. Ja, en Reginald heeft gekozen voor Jansen van VVV, maar wel de andere. Ja, lekker ik dan. wel, zat aan tafel, dat zou een beetje raar zijn. Maar nee, ik heb ervan genoten, van Roel. Een beetje ouderwetse voorstoppen nog, zoals het vroeger was. Hè. Knokken, Van dik hout zaak trekken, naar plank. hangen, wegschieten ook gewoon een keer, ook even uitblazen. Je had geluk dat ik denk dat het geen strafschop was. Maar het leek Ja. er wel op. Het leek er wel op. Welke? Ja. Welke? Ja, weet je, normaal. Het was volgens mij strafschop. En dat 100%. betekende Ja, wel ja, groot 100%. voor Roeland. Maar je hebt geen VAR, hè? Dus in de regel, Nee. dit is Tweede helft, 50-50 eerste. ook. Hè? Hij kan hem ook gewoon geven. Hè? Ik En je zag het ook als een reactie. Hè? Ja, Zo van, Ik heb op dat moment, echt 2 seconden daarna, loop ik naar hem toe en hebben we een gesprekje. En hij zegt, ik snap niet dat hij hier niet voor echt fluit. waar? Hebben jullie die hier ook? Of Volgens niet? mij hebben we hem niet Ik dacht dat hij wel de Nee. bal een beetje raakte. Ik heb Nee. hem 3 keer teruggezien. Maar Ik speel met die- mijn die buitenkant voet zat rechts. ertussen. Met mijn buitenkant rechts speel ik hem naar Leiden Ja. toe. En op dat moment zit hij onze slij. Hij kan er niet veel aan doen, maar op dat moment zit hij onze Ja, tackle. ja, hij en pakt hij het. schuift me onderuit. Ja. Voor mij was het... Ja, het leek wel op een penalty inderdaad. Was het penalty, Simon? Ik heb het hele moment, ik weet het echt niet Ja. waar het over gaat. Nee, ja. Dat is ook jij wel, hè? Ik zal het hem straks laten zien. Ik vond het ook een penalty en dat betekent dan ook einde wedstrijd voor Tweede Roel Jansen. Hè? Ja. En hij kan hem volgens mij bij een vrije trap kan hij weer zijn tweede geel krijgen, Ja. waar hij hands maakt. Ja. dat vond ik- maar Nou, ik vind het zijn wel, goed weggekomen, dat VVV-fanloop. wel compliment dat je een speler van VVV een keer... Ja, wie anders? maar ook, ik vind het wel mooi wat je zegt over Maar Roel Roel Jansen. is, Want dat is heeft wel er ook een- wel eens een keer gezeten. Hè? Is wel een echte winnaar. Ja. En die staat Is wel heel op het veld. En Ja. op zijn leeftijd nog alles... Ja. Ik vind dat wel Ja, ik gaaf. hou ervan. Die was ook gisteren na de wedstrijd helemaal kapot. Die had eigenlijk alles Maar uitgehaald. ik let dat dan op. gisteren. Weet je, ik let op de spitsen. Ik was een redelijke slechte spits in de eerste divisie. Ik was een fatsoenlijke voorstopper zonder laatste man. In de Eredivisie, maar ik kijk altijd naar dit zijn de centrale figuren voor mij. De rest kijk ik ook wel. Maar, en dan zie ik dat soort mannen, daar ben ik ook altijd heel kritisch. Ik bedoel, als ze niet doordekken of staan te slapen of niet hard genoeg zijn of weet ik veel wat. En hij is ook altijd een 6.
Ja. Zelfs als hij heel slecht zou zijn, is hij een 6. Omdat Ja. hij ook de mensen om zich heen nog een keer... Hij kan het team alleen benadelen af en toe met Ja. zijn overtredingen. Ja. Maar Nou, Roel hebben we op een voetstuk gezet. Dat Ja. komt een moment, jongens, dat we die verlenging gewoon 2 keer 15 minuten doen. Hè? Daarom heet het ook de verlenging, hè? Ja, precies. Een hele lange verlenging dit. En dat is strafschoppen. Ja, dat is voor een andere 34. keer. Dat is goed geweest. Thiago, Simon, super fijn dat jullie er waren. Dankjewel voor jullie komst naar de studio. En de heren Graaf en Tal, die zien we vast snel. binnenkort weer de volgende keer weer terug. Dit was Tafel Voetbal. Tot volgende week.